Back here. Yeah. Let freedom ring with a buckshot. Angels appeared, then your luck stopped. Answered our prayers with their guns cocked. Unlocked young rebels from their chains in the street. Occupation sent a nation up in flames. Now it's Judgment Day and my sister calling soldiers out. Shot of dead blood spewing out of nose and mouth. On the ground, Pop screaming as he holds her down. Broadcast around the globe, the whole world knows it now. I'm all alone back home, sitting on the couch. Hit squads coming for you now, the paranoia mounts. Covered in blood, plotting my next maneuver. Moms tried to calm me, Pops passed me the German Luger. I wanna play the game, and I ain't naming names, but ever since that day came, it's never felt the same. I weep with the AK so they can feel the pain. The pistols speak discipline, but pistols preach a different way. If it ain't righteous, then Lord, take the sins away. I speak to God so much, sometimes I forget to pray. I used to say that this pistol was a plaything. Now I'm thinking maybe it's the way that we can change things. The new math I learned as a kid's been with me ever since. You belong to the 510 or the 85%. And I know why we stopped, but it seems that lately I forget why we left the streets and everything we came to represent. While these sanctions hurting everybody else within the picture, the Don's busted armed cartel grows richer. To call them a theocracy is far too kind. It's criminal conspiracy, the likes of organized crime. We ain't sleeping, we just waiting for our time. In the bathroom, Michael Corleone just loading these nines. Think back when I was throwing peace signs, in fact. But sometimes hope leaves and the bitch never comes back. Comrades ain't even thinking about rallying his people. His daughter is starving, wifey's at war with the needle. Ayatollahs and the Reagans think exactly alike. They know the will to uprise can die inside a glass pipe. Last night, my father read me my last right, saying this the closest we come to making the past right. And in the next life, y'all ours are the Yamag is my belief. And if we perish in these streets, tell Netta I said peace, singing. No way, we're not forgetting. Let's have some fun. Show me how to use this gun. So far tonight, let's have some fun. Show me how to use this gun. So far tonight, let's have some fun. We be spaced out. Yeah. J-Dishes doet het weer. Laat me je zeggen wat ik ben. Ik ben een Utrechtse UFO-piloot. Ik ben 9 dagen stoned in de week en ik weet van de risico's. Ik ben altijd in mijn zone, hoger dan de dom. Klein dikke blow en ik zie wel waar ik kom. Ik ben altijd in mijn zone, hoger dan de dom. Yeah. Ik ben een Utrechtse UFO-piloot. Gisteren was ik ontvoerd door een buitenaardse wezen. Ben nu buiten aan het spacen. Chillen met de boys die altijd het uiterste zullen geven. Gooi je eigen ramen niet in, maar zullen ze breken. Mijn status blijft streed, soms moet je overwegen. Te nemen, dingen doen om te overleven. Papi zoekt de gangen en ik praat niet over wegen. Bier is aan het knallen, niemand luistert naar hun leven. Want die zijn gevallen, die rippen je of ze steken je. Voor dat beetje, weg wordt een moneetje. Blijf het op het rechte pad, dan blijft het bij een J'tje. Speel vaak met kleine, maar never neem ik er eentje. Nee, Mattie, het is allemaal oké. Stress, ik blaas, ik groeien marihuana en ik zweef. Zie me lachen, ik ben niet meer op de aarde van die ace. Ik zit even op een andere planeet. Laat me je zeggen wat ik ben. Ik ben een Utrechtse UFO-piloot. Ik ben 9 dagen stoned in de week en ik weet van de risico's. Ik ben altijd in mijn zone, hoger dan de dom. Klein dikke blow en ik zie al waar ik kom. Ik ben altijd in mijn zone, hoger dan de dom. Ik ben een Utrechtse UFO-piloot. Hier in de ruimte zijn er duistere figuren die je in de late uren laten gluren door de ramen van je buren. Kapen dure dingen, breken alle kluizen en de muren. Zoveel spullen in de cockpit, ik kan bijna niet meer sturen. Make way, rijden over uren, maar ik schrijf naar een level Dr. Dre. Het lijkt speed, ik ga steeds verder. Uit de chronic als je wilt, kom ik je hees brengen. Willen op de pop,
zeggen, zoveel struggles in de wijk, 100 donnies in de week. Dus maar hoe je het bekijkt, in mijn UFO ben ik high. Al die schotel rijdt voorbij, maar ze kijken niet naar mij. Daarom ben ik altijd op de grind, zo van hey, Mattie, het is allemaal oké. Stress, ik blaas een goede marihuana en ik zweef. Zie me lachen, ik ben niet meer op de aarde van die haze. Ik zit even op een andere planeet. Laat me je zeggen wat ik ben. Ik ben een Utrechtse UFO-piloot. Ik ben 9 dagen stoned in de week en ik weet van de risico's. Ik ben altijd in mijn zone, hoger dan de dom. Mijn dikke blow en ik zie wel waar ik kom. Ik ben altijd in mijn zone, hoger dan de dom. Ik ben een Utrechtse UFO-piloot. UFO-piloot, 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 UFO-piloot.